Goed 8 jaar wordt dit stuk groen onder gedempte haven, midden in het centrum van Srusterveen, braak. Net echt onttrekkelijk voor een dorp, maar net in een oorplan kreeg ik green jacht. Het plan van der Veldes misschien wel. In principe had Heid die had het grootste gedeelte van het plan betocht. Ja, daar ben we toch eigenlijk best wel een beetje gerust op. Want dat had er toch wel knap voor gekregen, omdat het eerste is wat in heel Nederland werd op deze manier uitgevoerd wordt. Tolve wenten die na het 10 jaar weer aanbrutsen worden kennen en op een oorplak weer opzet. Milieuvriendelijk, maar zonnepanelen op het dak en makken van dwarsem hout. En ik toegankelijk voor mensen in een rolstoel. En boven dat. Ze kunnen niks samen verplaatst worden. Dus het voordeel daarvan is, als er later ooit weer eens een keer ergens een stiktrein is, wat iepen is en wat daar verbroek in worden, kunnen we diezelfde units eigenlijk gebruiken. Nevens van der Velde is er een groot verlet van hierwenten in Srusterveen. Goed 200 mensen staan op een wachtlist voor een huis. Maar willen die mensen ook wel in een verpleedsbaar huis wonen? Nou, sinds het gepubliceerd is op de website van de gemeente Achtkarspel, dan ga ik joert alleen nog al 50 mensen aan de telefoon houden. Dus dat is echt abnormaal wat voor vraag er naar is. Het plan maakt nog tot de gemeente hier, maar wethouder van der Veen is al positief. Ja, het mag eerst nog even naar de gemeente hier. En ik ging ervan uit dat de gemeente hier hartstikke positief op wijzen zal. Wij bezieken dit zo gauw mogelijk op riem te krijgen en dat los kan.